Kunt u jezelf eens eventjes voorstellen voor de mensen die je nog niet kennen? Ja, ik ben Christine Goemine. Ik woon in Everberg, alleen mijn leven lang, buiten mijn kotjaren in Leuven. Ik ben heel gelukkig samen met Peter. Ik ben plusmama van Quinten en Marnix. En als beroep ben ik verpleegkundige in een huisartsenpraktijk. Niet alleen verpleegkundige, je bent ook master in de ziekenhuiswetenschappen. Juist, ja. Inderdaad, ziekenhuiswetenschappen richting ziekenhuishygiëne. Al wat dat met bacteriën en virussen te maken heeft. Dat heb ik heel lang gedaan in het ziekenhuis. Maar ik wou terug naar de mensen, terug mensen helpen, face-to-face. In Kortenberg ben je schepen van ruimtelijke ordening, heette dat vroeger, nu is dat omgeving. Inderdaad. Maar je bent ook schepen van de korte keten. Wel, in mijn vorig schepenleven, want ik ben al 12 jaar met veel enthousiasme schepen. En vorige legislatuur was ik schepen van landbouw onder andere. Mm-hmm. En dus korte keten viel daar heel goed onder. En ik vind dat heel belangrijk, korte keten. Dat kan je dat eens uitleggen wat dat precies is? Korte keten is eigenlijk gewoon het feit dat van uw product, wat dat geproduceerd wordt, bijvoorbeeld op het land, dat dat geen heel veel kilometers moet afleggen voor bij de klant te komen. Dus ja, minder, het blijft verser, maar je gaat ook minder CO2 uitstoten. En het heeft alleen maar voordelen. Er zijn ook minder tussenstappen, dus dat betekent juist, dat de producent dus eigenlijk ook wel een groter deel van het bedrag krijgt dat de consument betaalt. Hè? Ja, en ik denk, ik ben ervan overtuigd, dat ze ook een eerlijkere prijs krijgen, de producenten. Ja. En dat vind ik ook belangrijk, want als je ziet wat die mensen allemaal doen om een goed product te geven, dat moet ook betaald worden. En dan geef ik dat liever rechtstreeks dan aan heel de tussenketens. En ik mag geen reclame of anti-reclame maken, de Delhaize en de Carrefours. Ik geef dat dan liever direct. Rechtstreeks. Ja. Zeg, de korte keten staat daar naast u op de tafel, hè? Ja, ja, absoluut. Onze Flurk. En ik vind wel dat ik daar heel fier op mag zijn. Ik heb dat natuurlijk niet gebruikt, maar dat komt wel uit Everberg. Ja. Dat is, van de Giro, dacht ik. Ja, de Flurk. Dat zijn eigenlijk oudleden van de Giro die met een paar mensen samen een biertje gebrouwd hebben. En dat is eigenlijk een heel groot succes geworden. Ik denk dat heel Vlaams-Brabant nu wel weet wat de Flurk is. En als ze het nog niet weten, weten ze het dan niet. Dan weet het nu echt absoluut een aanrader. Je hebt dat in verschillende smaken, dus ja. Proeven zou ik zeggen. En welke smaak heb jij het liefst? Ik heb eigenlijk gewoon het liefst de blonde. De blonde, ja. Normaal. Ja. Christine, welk is volgens uw beste vrienden uw meest positieve eigenschap? Ik denk gewoon kunnen luisteren naar de mensen, empathie tonen naar de mensen. Ja, daar eigenlijk een stukje niet mee gaan. Dat ze hun op hun gemak voelen, dat ze hun verhaal helemaal kunnen doen zonder te denken van wat heb ik nu gezegd, kan dat wel, gaat hij dat verder zeggen. Dus een heel grote luisterbereidheid. Is dat ook iets wat u in de politiek helpt? Die luisterbereidheid? Ja, dat helpt mij in die zin. Soms is het ook een minder goede eigenschap, want dan zeggen mensen altijd voor u. Hè. Je hebt dat dus niet gehoord. En dan is het wat moeilijk om daar toch iets mee te doen. Ja. Maar ik denk het wel. En dan eigenlijk is het vooral via mijn beroep als verpleegkundige dat de mensen hun babbeltje beginnen doen en hun vragen beginnen stellen. Dus er is toch zeker een zeker vertrouwen van aan Christine, kan ik dat wel vragen. Ja, en ze doet er iets mee. En ik probeer daar zoveel mogelijk mee te doen, ja, inderdaad. Ja. Uw familienaam is Goemine. Dat is in Kortenberg en verre omstreken een naam als een klok. Dat heeft veel met u te maken, maar niet alleen met u. Nee, zeker dat heeft niet. Ook te maken met uw vader, die een van de beste schepen van financiën was die onze gemeente ooit heeft gekend. En die ervoor gezorgd heeft dat de financiële situatie van Kortenberg helemaal is uitgezuiverd en aangezuiverd. Heeft hij jou geïnspireerd om ook in de politiek te gaan? Ah ja, absoluut. Ik ben hem eigenlijk opgevolgd. Hè. Van de ene Goemine in Everberg is het de andere Goemine geworden. Die heeft mij heel hard geïnspireerd. Maar zeker ook in de zin van
bij papa en mama was ook iedereen welkom. Ja. Ze keken daar niet naar kleur. Kom maar binnen, staat een bel aan ons deur, vertel het. Dat was aan de ene kant. En papa, ja, dat was de man van de cijfertjes. Hè. Dus Dat is iets minder jouw stijl. Dat is iets minder mijn stijl. Ja. Op dat vlak trek ik heel hard op ons mama. Ja. Ik geef dat toe, het is minder mijn stijl. Maar papa wou heel goed doen voor de gemeente en hij heeft dat ook gedaan. Ja. En ik probeer dat toch ook te doen voor op langere termijn te kijken van hoe gaat onze gemeente er in een x-aantal jaar uitzien. En we willen toch dat hij er beter uitziet. Nog beter, zou ik zeggen. 12 jaar ervaring als schepen in onze gemeente. Nu ben je kandidaat voor de provincieraadsverkiezingen. Dat is een ander niveau, ook met wat andere bevoegdheden. Wat interesseert jou daar het meest eigenlijk in de provincie? Het meeste in de provincie interesseert mij gewoon dat verschillende gemeenten samen voor een doel gaan. Ik kom er terug op, maar voor landbouw is dat denk ik heel belangrijk. Zeker nu dat landbouwers zich een beetje in de hoek geduwd voelen. En ik denk dat we als provincie daar zeker de nodige steun kunnen geven. Zowel voor de grote traditionele landbouwers, maar ook naar de bioboeren. Want dat komt ook meer en meer voor. En die zijn natuurlijk ook in onze korte keten niet te missen. Absoluut. Straffe streek en de streekproducten, is dat ook een element dat daarin past? Ja, dat denk ik wel. Dat zou daar heel mooi in passen. Dat moeten we nog meer in de picture zetten, vind ik. Hoe meer mensen dat ontdekken, hoe meer mensen dat gaan ervaren als tja, dat is eigenlijk even goed of nog beter. En we gaan daarop overschakelen in plaats van de buitenlandse producten die belang zo goed niet zijn. Je hebt nog niks verteld over je hobby's? Ik heb daar geen tijd voor. Nee, wat zou je dan graag doen? Nee, maar ik heb niet zo direct hobby's van sporten of schaken of wat dan ook. Maar, en dat weet jij ook nog niet, denk ik, maar sinds kort ben ik naaicursus aan het volgen. Is het echt? Dat wist ik nog niet. Absoluut, nee. En dat is zalig. Ik kan dat eigenlijk aan iedereen aanraden. En waar is dat dan, borduren? Nee. Stikken, hè. Stikken. Ja. Heel basic nog, maar dat geeft zo'n rust. Want je zit alleen maar met je naaimachine en je probeersel bezig. En jouw outfit van vandaag, is dat eigen creatie? Nee, zeker niet. Nee. Maar achter dat kleurstak wel. Maar dat is meest van allemaal. Dat is perfect. Ja. Nee, zover ben ik. Nee, Chris, nee. Zover ben ik nog niet. En lees je af en toe boek? Of voornamelijk, kijk je liever naar films? Nee. Dan ben ik een boekenmens. Ja. Maar ook daar niet zoveel tijd voor. Maar als ik boeken lees tijdens een vakantie bijvoorbeeld, dan lees ik heel graag. En dan fictie of non-fictie? Het liefst non-fictie. Wat is te zeggen, ik lees graag verhalen over, het is misschien gruwelijk, over de oorlog. Maar dan in de zin hoe mensen zich dan hebben gevoeld, hoe dat ze hun plan hebben leren trekken. En dat kan waar gebeurd zijn, maar dat kan evengoed natuurlijk niet. Ja. Maar dat lees ik heel graag. Omdat ik mij dan weer eens in de plaats van die mensen kan stellen en zeggen, oeh, dat willen we nu toch ook niet meer. Hè. En vakantiebestemmingen dan? Is dat hier aan de kust of is dat ergens anders? Dat is hier aan de kust in Oostduinkerken. Mm-hmm. Maar ook Italië. Hè. Ja? Ja? Absoluut. En wat spreekt jou zo aan in Italië? Het goed eten, de goede wijn, want daar hebben ze jammer genoeg geen flurk. Nee. Maar ik kan het natuurlijk meenemen. Ja, voilà. En, voilà. Beetje reclame maken, geen idee. Ja, zeker. En de mooie landschappen, dus te zien waar dat gaat. Natuurlijk. En welke streek is dat dan? De Marken. De Marken? De Marken, ja. Dat is minder toeristisch dan andere streken. Veel minder toeristisch, ja. Het gaat daar wel serieus op en af. Ja. Wandelen, fietsen? Nee, gewoon zijn. Zijn en bewonderen. Zijn en bewonderen, ja, absoluut. Okay. Absoluut. Christine, waarom zouden mensen voor u moeten stemmen op 13 oktober? Ja, ze kunnen twee keer voor mij stemmen, voilà, natuurlijk. Voilà, om te beginnen. Tenminste, als in Kortenberg gewoon. Als in Kortenberg, dus voor de Kortenbergenaars. Je kan voor mij stemmen, omdat ik het heel goed meen. Echt met een groot hart voor Kortenberg. Terug naar een goed bestuur wil gaan.
En het werk is eigenlijk nog niet af in onze gemeente. We zijn met verschillende plannen begonnen, maar ja, 6 jaar, dat lijkt lang, maar voor een gemeente is dat dus COVID is er dan tussen gekomen. Ja, de COVID en de crisis en zo. Dus ja, dat we dat werk af kunnen maken. En voor de provincie dan? En voor de provincie, onder andere voor onze landbouwers te steunen en te zorgen dat ze een stem krijgen die gehoord wordt. Mm-hmm. Vind ik wel belangrijk. Dat vinden we allemaal belangrijk. Christine, ik wens u ontzettend veel succes. Dank u wel. Dank u wel.